ready for this? En bij de dubbelspannen Friesland nu aanzet, daar zijn Augustinus en Janneke Roesla. Geen medeavond, geen einde voor de Friese Chase. En wat zijn jullie stil? USA, gaat heel. Maar in deze battle gaan we nu luisteren. Naar de rest van Friesland. Top. Nou, Friesland. Super! Augustinus, Janneke, bedankt voor de USA, de damesklasse, Amerikaanse dameswagen, Lieke Lux met de kerstvergen, Model Mary, Cecilia von Gruiven-Stolz. Are you ready for this, USA? Ah, wat een prachtige aanspanning. Lieke Lux, Cecilia von Gruiven-Stolz. Concurrentie uit Friesland in deze rubriek. De damesklasse. Mout Gerding zo dadelijk met Falco VDK. Kampioenen damesklasse voor de Friese Chase. Mout Gerding, Falco VDK. In de Chester. Een Nijedij. Ah, wat een sfeer, wat een publiek, wat een battle. Who's gonna win? Who's gonna win? USA or Friesland? En nu zo dadelijk onder het zadel. Saddle presentation. USA first. Wordt Amerika, Salenwisser, Verre van Hovenier Wester. Friesland is een beetje stil. Are you ready? Come on. The left guard. Mr. Salenwisser. This time for the United States of America. Presenting Verre van Hovenier Wester. Friesland nu. Ja, Salen die krijgt de fans op zijn hand. Friesland, Lisa Winkela. Verre van de Vries. Wat een entree, wat een ontvangst in deze battle. Come on. En dan denk ik hier, wat één keer voor Lisa Winkela. Van de Vries. Who's gonna win? Friesland, laat je nog één keer horen. Top. Gaan ze allemaal binnenhalen. Een mooie kampioenslinten, denk ik. Die zullen wel omgehangen worden. Wie denkt dat Amerika heeft gewonnen, moet het nu laten horen.
Wie denkt dat Friesland heeft gewonnen? Nou, ik hoor even geen applaus. Dames en heren, het Friese paard, het schept verbinding, het is genieten, het is zo mooi. En als ze nou voor Amerika aankomen, of voor Friesland aankomen, voor mij zijn het allemaal kampioenen. Geef ze nog één keer, een applaus. Ai. Hier is Seksma, Koender van de Mutemare, Leslie Agricola, Vijtse GL, Albert Wim Andela, Hiltje Holtrop, Jasper Emmerk, Augustine Zet-Janne Hoekstra, GBD Aaron, GBD Heine, Lieke Lux met Cecilia van Gravenstad, Mout Gerding, Valko WDK, Zadewisser met Verre van Ovenier-Wester en Lisa Minkema met Melle van den Niets. Mensen, dit was mooi, dit was de battle, voorafgaand naar de kampioenskeuring. Ik zou zeggen, muziek en applaus. No losers today, only winners, only champions. USA and Friesland. Top, wat een promotie voor het Friese paard. Wat is het mooi, en wat blijven ze showen, en wat blijven ze bewegen. Dankjewel. Ja. Kampioenskeuring. We hebben nog 5 minuten, dus gaan we even wat warming-up doen.